De Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit het joert het vee bij biologisch boer Tom de Groot van Gwatem weerombracht. Het vee werd in februari in beslag genomen omdat de NVWA vond dat de Groot er net goed op paste. Intussen heeft de organisatie verbetering geconstateerd en kan het vee weerom. Het giet om 15 bisten. Theater de Skoos op Gediek krijgt een nieuwe exploitant. De Stichting Culturele Ondernemingen Nederland, de SCON, neemt het theater van 1 april oude oer. Het theater ging in november 2013 failliet. De oerinkomst bij de SCON is eerst ons de eind van dit jaar en kan daarna verlengd worden. In Rie bij Frentje het justerjoen een uitslaande brandwest in een wenhuis. De brand wacht via mij meerdere bluswijn in het spier om de brand te bestrijden. Na een liedje hoort zijn brandmeester worden. De bewoners binnen zonder verwoning uit het huis kwamen, maar moesten wel terug ambulancepersoneel onderzocht worden voor het inademen van reek. Joen en vannacht is het helder, de wind houdt hem del en op een platte plakken is er kans op frost en groen. Morgen een soort zinneschien en maait iets temperaturen van een graad of 13. De eerste wind is meest matig.